Welkom mensen aan tafel, want we gaan starten met jullie. Ja. Vastelovend in Remun. Een mooi kinderboekje, Muriel. Dat leek vuurdig. Klopt. Geweldig. Ja. Wie is het tot stand gekomen? Het is door Roger eigenlijk gestart. Ja. En het met gevraagd, het Claire Lambrix gevraagd, Henny Maas gevraagd, Rob Lammers gevraagd om hier aan te werken. Hè. Het idee wordt ontstaan. En het idee wordt ontstaan omdat hij in Venlo heeft gewerkt en dat kostte Leon, de tekenaar. En Ja. die maakt in Venlo, daar hebben ze de truit. En daar maken ze eigenlijk net als hier ook in een vastelovend is gezet, maar dan worden van alle reclames werden tekeningen gemaakt. En dat kent Leon zeer goed. Ja, het ziet er prachtig uit. Ja. Ja. En Leon had 2 boekjes gemaakt voor Maastricht en Venlo. En Roger en Dirk, die worden get aan het nadenken van blijf het aandenken. Vanwege het 80-jarig jubileum van de NUL. Ja. 8 keer 11. 11, sorry. Ja. 88, ja. Behalve een schoon feest, wat natuurlijk bij een 8-11 jubileum hoort, worden we ook van mening dat er een blijvend aandenken moest komen aan het jubileum. En een blijvend aandenken wat we dan als cadeau kosten geven aan ons schoonstad Remun. Dat was het idee. Ja. En daar is hoe ontstaan dat we een kinderboek willen gaan maken. En waarom? Een kinderboek dat dan vertelt over de vastelovend. De NUL heeft een aantal doelstellingen in haar statuten staan. En dat is onder andere de instandhouding van de Remunse vastelovenscultuur. Maar ook het instandhouden en het bevorderen van het Remuns dialect. Ja. Ja, en door een boek te maken over de Remunse vastelovend in het Remuns dialect, hebben we eigenlijk die 2 doelstellingen tot uiting kunnen brengen. Ja, en door is een heel schoon kinderboek voor gemaakt. Ja. Het is een bijzonder kinderboek, of niet Frans? Ja, het is heel bijzonder. Zeker dat dialect, dat spreekt me natuurlijk helemaal aan. Ja. En de kinderen, de jeugd is de toekomst, Ja. die zullen dadelijk allemaal Remuns moeten kallen. Niet alleen kallen, maar ook zingen. Ja. Want het complementerende vooral aan dit mooie boek is toch wel de liedjes die verbonden zijn aan elke pagina in de vorm van een QR-code. Ja. Dus als het goed is, dan zal ons volgende generatie echt liedjes zingen die weer eigenlijk nog maar alleen kennen. Maar het zijn allemaal oude liedjes. Het zijn oude liedjes. Een hele bekende is natuurlijk de Wijver. Maar we hebben ook de Heun van Remun, die ze in de hele provincie zingen, behalve niet genoeg in Remond, daar gaan veranderingen komen. En niet te vergeten, het lied van de NUL is ook een heel oud lied. Dat is ook een prachtig lied, ja, zeker. Ja. En er staat er vol mee, ik weet dat er 10 zijn, hè? 10 QR-codes en geselecteerd ook door Remonse koren en instrumentisten gespeeld en gezongen. En het is heel eenvoudig ook om ze mee te zingen. En de verhaaltjes, wie heeft die geschreven? Dan dus die verhaaltjes, die Roger had me gevraagd. Ja. En dan ga je ze nadenken en dan wil ze een echt verhaal gaan schrijven. Maar dan best ze met de groep bijeen en dan hebben ze zo gehad van, maar zoveel tijd hebben we gaan niet, want dan moesten ze veel uit gaan zoeken. En toen dachten we van, we gaan eigenlijk, en Roger is prins geweest, Ja. aan hem vragen wat zijn die stappen geweest. En dan gaan we dat vanuit die verhaal eigenlijk vertellen. Ik heb er zelf veel met gemaakt. Henny is Voorzitter. voorzitter van de NUL geweest, dus Ja. die weet ook heel veel. En ik wou niks overslaan. Daarvoor is dan... Frans aangesloten. Ja, we hebben inderdaad een paar ideeën mogen aanleveren. Ook vanwege dat ik natuurlijk gids ben, Ja. heb ik iets met de stad. Heb ze genoeg informatie? Alle mooie plekken zijn toevallig in gebruik door de hele carnavalstijd. Ja. En die zijn uitgebeeld op deze mooie kaart die achter in het boekje staat. Dus komen ook terug in het boek, hè? Ja, Ja. en Dus, je kunt dus ook ja. even kijken waar was het feestje en welk liedje hoort erbij. Dus dat is het mooie. Dat was een document voor heel veel jaren te gebruiken. Ja, er is heel veel research ingestoken. Ja. Jij zei net, je hebt daar een heel mooi boek over de geschiedenis dat je geraadpleegd hebt. Zijn er in het onderzoek naar de geschiedenis nog nieuwe dingen boven water gekomen? Of? Ja, van mij wel. Oh, Dus, dan kun je eens iets noemen wat je dan niet wist? Want, ja, dus dat inderdaad, daarvan, dus
je had eerst 2 andere verenigingen. Dus vroeger werd er op een hele andere manier ook carnaval gevierd, vastelovend gevierd. Dus door de smokers en wie had je, de Vlarissen. Ja. En daar heeft de NUL wel wat spullen uitgehaald, zeg maar. En ja, daar kun jij ook weer heel mooi over vertellen. Maar die wilde ik ook weer terug laten komen in het boek. Dus ja, dat is ook, zeg maar, wat er in het boek gebeurt. Het is niet alleen iets voor de jeugd, maar ook voor de ouderen onder ons. Om herkenbare dingen te... dingen erop te Is het er halen. nou ook iets, als je die generaties wil combineren, een boek of wat je kunt gebruiken om voor te lezen misschien? Ja. Absoluut, zeker. Ja. Dat bedoelt, hè. Zeker kunnen zelf lezen, hè. Ja. Pap kunnen lezen, mam, maar zeker ook opa en oma. En zo is Ja. het ook eigenlijk Zo bedoeld is het dat alle bedoeld, generaties het boek lezen. Zo. Ja, wat ik persoonlijk, ik wil het toch gaan noemen, chic vind aan het boek, is natuurlijk de 2 figuren hè, die eigenlijk het avontuur beleven. Ja. En de NUL kent natuurlijk iedereen wel, maar het straatwerken is bij het grote publiek niet zo bekend. Ja. Ja, terwijl die in het verleden wel een hele belangrijke rol had in de Remunse vastelovend. En zeker in de tijd van de eerste vastelovensgezetten die opkwamen. En hoe zat dat dan met dat varken? Met? Straatwerken. Ja, straatwerken. Het heeft altijd bestaan. En op de oude vaandels van de Vlarissen moet ik zeggen, daar staat ook een varken uitgebeeld. En ik zie het historisch zo, Roermond was een boerenstad, slecht geproveid en de varkens liepen op de straat. Het was ook de varkensmarkt. Hè? Ja, en de varkensmarkt zegt er heel veel de over. doorgang bij het gemeente. Ja, de Biggenmarkt. En er zijn historische plaatjes ook van een varkenskop aan het einde van de varkensmarkt in de gevel. Eigenlijk typisch Remun. Ja. Ja. Ja, en binnen die vastelovend van de NUL, daar hebben ze dus de wieze uil aan de ene kant. Alles wit en alles uitlek. En dat zie je in de boek ook terugkomen. Ja. Ja, en de straatwerken, daar zit eigenlijk symbool voor de vastelovend vierder. Die er maar geen genoeg van kan krijgen, die wel blijven showyen over de straat, in de cafés. Eigenlijk. Precies, dat is eigenlijk de feestvierder. We kunnen eigenlijk ook vanaf wat voor Cybervreuger zei, Precies. vrijheid van het ganse verken, Verken. letterlijk en figuurlijk. Zo bedoel ze eigenlijk met geniet van het hele feest, geniet ervan van A tot Z. En het straatwerken is eigenlijk de verpersoonlijking van de vastelovensvierder. Ja. Dat helemaal wilt A met tot Z. beleven. Ja, alles precies. wilt met Toen het beleven. laatste punt gezet is. Wat ik zelf ook wel mooi vond, is dat ook de andere verenigingen aan bod komen. Ja. Zelfs het Baggersdrief komt er aan bod, tot mijn plezier. Dus dat vond ik wel leuk. Het is een bewuste keuze geweest om echt een beeld te schetsen van carnaval in heel Roermond. Ja, vastelovende Remun. Dat is niet alleen de vastelovend van de NUL, maar zeker ook van alle verenigingen. Zeker ook omdat we in dit 8-11 jubileumjaar van de NUL ervoor hebben gekozen het thema verbinding. En dat is ook verbinding met de andere verenigingen. En die hebben ook gewoon samen met ons een hele belangrijke rol in de vastelovend. We vieren natuurlijk niet alleen de vastelovend, dat gaat ook niet en dat wil ze ook niet. Ja. En dus daarom ook heel bewust die andere verenigingen metgenomen in het voorjaar. Absoluut. Trots dat het proces gelukt is en dat het er nu ligt. Ja, natuurlijk. Hè. Wie voor dat in Remun zeggen, groots. Groots, Op wat er nu ligt. Maar ik denk dat er nemens is, ook niet op basis van de heel veel positieve reacties die we gekregen hebben, die dit niet schoon vindt. Het is een boek voor jong en oud. De kinderen van alles met. Het is zelfs multimediaal, hè, met QR-codes, tekeningen, verhulkens. Ja. Verheuren inderdaad dat ook niet alleen de jonglu woord op geschreven is, maar juist ook de AI-lu, of AI-lu moet ik zeggen, hè, want anders dan door het tekort. Dat is het tekort. Dit ook fantastisch vind je om dit terug te blijven. Ja. En hoe is het te krijgen? Hoe zit het? Hoe is het te krijgen? Hoe kunnen ze het kopen? Hoe is het niet te krijgen? Ja. Het is op heel veel plaatsen te krijgen. In de eerste plaats kun je het natuurlijk via de website van de NUL bestellen. Voor €11,11. Ja. Daarnaast zijn er ook heel veel verkooppunten in de binnenstad en ook rondom de binnenstad Remun. Die zijn ook te vinden op de website. Dus dan kunnen ze prima nakijken waar ze het boek kunnen kopen. Overal En in hingen het de museum. posters. In het museum. Kijk. Op In het Amsterdam. Ulemuseum natuurlijk ook. In het Absoluut. Ulemuseum, Ja, ja. ja, absoluut. Nou, En overal waar het te krijgen is, er hinkt een hele mooie poster voor aan de deur. Dus
Nee te Zo. missen. Nee te missen. Zo'n mensen. Nou, Ja. mooi verhaal, Ja. mooie afbeeldingen, maar er zit ook muziek in het boek. Ja. En het lijkt ons een leuke afsluiting dat jullie wat gaan zingen. Dan moeten we eigenlijk die QR-code scannen en dan gaan we Ja, dan gaan we eens kijken even opvragen. of Ja. dat Kijk, even onderbreken, dan gaan we echt de aanzet doen. Ja. Het klein stukje lezen. Ja, En dan de dan QR-code. zingen. En Nou, dan zingen. Helemaal goed. Dan lees maar eens veel, Muriel. Nou, ik ga mijn best doen. Op een vreugdemorgen op het Munsterplein gebeurt er het bijzonders. Het standbeeld van de uil bij de kiosk komt tot leven. De toegeknepen uiluig openen zich en doe zus dat het er zin in heeft. Oeh, ik ben weer wakker nu, roept er uit, terwijl hij zijn vleugels uittrekt en de lochenvlug naar de verken smert. De vaste lovend komt eraan, jubelt er. Oeh! En nu mocht ze scannen. We gaan eens even kijken wat er gebeurt. En de uil der weer zijn weer wakker nu. En de uil der en het licht langs alle straten, weer zijn weer wakker nu. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw en kampeerwinkel Roermond.